We zijn hier in Venhorst en Venhorst ligt in Brabant. Nou, waarom zijn we dan hier? Omdat er vanavond een concert is van de fanfare Sint Oda Merselo en de Echo der Peel, de vereniging van Venhorst zelf. Dus eigenlijk een soort Brabant meets Limburg. Nu zijn we vanavond in Venhorst. Waarom? Omdat wij vanavond United by Music hebben. Dat is een concert en het is een initiatief waarbij we met 2 orkesten die allebei onder leiding staan van Hans Thijssen een concert geven in deze mooie zaal en ook met zang erbij. Nou, ik denk dat het voor de leden heel belangrijk is om weer ergens naartoe te kunnen werken. Het ledenaantal daalt natuurlijk, dus je wordt met een steeds kleiner clubje en dan merk je dat je soms net niet meer de bezetting hebt om bepaalde nummers te kunnen spelen en door dan samenwerkingen te zoeken kun je in één keer weer wel bepaalde muziek maken. Ik heb het in het verleden met Venhorst, met een andere club uit Oplo, ook wel eens samen gedaan. Maar het ligt een beetje aan hoe dat vanavond verloopt. Ik vind het wel heel leuk en ik merk aan de muzikanten dat ze het toch wel heel erg gaaf vinden om een keer met zo'n grote bak samen muziek te maken. Want de sound is echt wel heel erg mooi. Ja, wat heel leuk is gewoon het verbindt heel mooi. En de bezetting is waanzinnig nu met die 2 clubs. Het vult elkaar eigenlijk ook nog goed aan ook nog. Jullie zijn de Limburgse vereniging. Merk je ook nog iets bij de repetities en vanavond het verschil tussen Brabants en Limburgse fanfares? Nee, eigenlijk niet, denk ik. Het dialect. Maar dat spreekt toch al niet meer iedereen. Wat maakt dit concert zo bijzonder? Ja, we zijn nu met een grotere fanfare dan normaal. Dus dan is het een mooier, voller geluid vaak. Meer instrumenten van verschillende groepen, dus dat is leuk. En gewoon gezellig, nieuwe mensen leren kennen. Het mag ook een beetje leuk zijn. Hoe is dat zo om met een niet-Limburgse vereniging op te gaan treden? Hartstikke gezellig. Ja, want meestal met zoiets, met dergelijke evenementen, dan is het op basis van uitwisseling. Dan speelt de ene vereniging en de andere wordt uitgenodigd om ook en dan gaat het om de beurt. Dit is samen, nou, en dat is geweldig. Het is gewoon heel erg leuk om te doen. Je maakt weer nieuwe vrienden en ja, zo werkt dat. Om zelfs de provinciegrenzen over te gaan. Ja, maar dat zijn we denk ik wel gewend, want we liggen echt wel in het noorden van Limburg op de grens van Brabant. Dus dat zijn we heel erg gewend. Sowieso hebben we ook altijd samengewerkt met Vredepeel. Ligt nog meer op de grens met Brabant, dus dat kunnen wij goed. Is er op termijn een fusie mogelijk? Goede vraag. Wij inventariseren altijd bij de leden van wat er speelt. En zo hebben we dat vorig jaar ook gedaan. Van willen jullie doorgaan zoals nu? Willen jullie samenwerkingen? Willen jullie gaan fuseren? En op dit moment is daar geen draagvlak voor. Maar je moet wel vooruit blijven kijken. En zorgen dat je niet te laat bent als je dat soort keuzes moet gaan maken. Gaat dit vaker plaatsvinden of is dit eenmalig? Ik hoop het wel. Ik weet niet of ze nog meer dingen op de planning hebben staan, maar ik vind het wel heel leuk zo. Een Brabants orkest speelt dat beter dan een Limburgs orkest? Nou, dat denk ik niet. Ik denk niet beter en niet slechter. De derde helft, dat is ook allebei hetzelfde. Ja, dat is hier ook hartstikke leuk.